Ja, dames en heren, Simona Dorrestein gestart in 66-62 op hindernis nummer 1. En ze is nu met die kanjer van uit de ringenhindernis. Nee, daar is ze nog aan het... wat jammer nou. Mijn supersnelle Shetton, Coco en Lolo van Jan Leeg hadden 23,81 in hindernis nummer 3. Dat is de snelste tijd, maar wel een bolletje. Dus dat is wel weer jammer. En dan gaan we eens even kijken. De nummer 44, Frank Vissers, is met Lely en Brotje. De hekkies met een behoorlijk vaartje binnen start in hindernis nummer 4. De nieuwste hindernis. En ik zie dat Simone Dorrestein met haar kleintje aan de rijden is aangekomen in de daar with her grote KWPN. Ja, het weer gaat op razend.